Museum De Wemme in Zuidwolde is in de maand oktober 4 avonden open met gratis toegang. Kom jij ook? Doe dan meteen mee aan de prijsvraag. De Wemme kent vele soorten handkarren. Dit is er een die gebruikt werd in de stad, waar het vuil bij elkaar werd geveegd en vervolgens in de emmers werden gedaan. Voor de prijsvraag, uit welke stad komt deze handkar? U ziet hier een kinderkamer van vroeger. Goed geordend zoals u ziet, maar toen was het geen, waren er geen Lego-stukjes zoals we tegenwoordig allemaal hebben. Dus men moest allemaal zelf bepaalde dingen uitzoeken waar men mee zou kunnen spelen. En één daarvan is deze proppenschieter. Men deed daar een besje in en men stokje erin, deed het voor de buik en pop, weg was hij. We zien jou graag in ons museum aan de Tonkenstraat. Tot snel! Het is de laatste kans om de expositie 75 jaar vrijheid te bezoeken.